Ja, loopt u nu? Ja, je bent op dit Polonieus. Wat voor functie is hier heb je hier vandaag? Nou, de functie die ik eigenlijk altijd heb voor verslaggever. En waarom dan net hier? Nou ja, op het moment dat Friesland met een Friese Donald Duck komt, dan rukken wij uit. Dan laten wij alles uit ons handen vallen en dan komen wij naar het mooie Friesland. Jullie zijn natuurlijk altijd bovenop het nieuws. Dan is dit wel een beetje Fries of zo? Nee, absoluut geen woord. Geen woord. Oké, kom jij nu even. Boeterbree en Grien en Seas. Ja, nee, ik versta het niet. Boeter. Boter. Dat ben niet Fries, hè? Boeter. Sorry? Zeg het maar na. Zeg het maar na. Zeg het maar na. Kijk, Nederland. Boeter. Nee, maar dan weet ik niet wat ik zeg. Ah, nee. Ja. Oh, je praat er niet in, hè? Je praat er niet in. Nee. Oké, dat is een hele goeie. Maar wat wil je hier vandaag bekijken? En wat geeft jou zo'n item om vanavond uit te zenden? Nou, wat ik heel leuk vind is dat Wiebe Wieling er is en dat Poppe de Haan er is. Wiebe Wieling, die heeft zich natuurlijk erg populair gemaakt tijdens de net niet Elfstedentocht. Dat hebben wij ook op de voet gevolgd, dus ik vind het wel even leuk om, zeker nu 2 maanden geleden is dat de Elfstedentocht niet doorging, om hem nog weer op te zoeken. En wat brengt u hier alle kinderen die hier zijn? Wat ga je daarmee doen? Want jullie zijn toch wel laat op de avond aanwezig. Wat ga je daarmee doen? Met kinderen? Ja. Nou, niet zo gek veel. Je gaat dus alleen voor de prominente Friese sporters waar je aandacht aan wil besteden. Eigenlijk wel, ja. Oké, en draai je ook nog een loer? Sorry? Draai je ook nog een loer? Ga je ze ook nog even te pakken hebben? Nee, doe maar toch nooit. Nou, misschien wel. Misschien hebben wij jou nu erbij, dat weet je niet. We wachten af. Bedankt voor het interview en tot kijk. Oké, dankjewel.